De directeur van Sportzaken die heeft er onlangs een werkbezoek gebracht aan het sportcomplex, welk onder beheer staat van de Wanica Sportorganisatie. Er zijn wat diepgaande gesprekken gevoerd, want Sportzaken zal een besluit moeten nemen voor wat WSO aangaat en het sportcomplex te Hannaslust. De directeur van Sportzaken heeft niet teruggekoppeld met het bestuur van WSO, maar heeft zijn bevindingen gedaan in de media. Aantal zaken die daar is de waarnemend voorzitter van de WSO, de heer Veldbloem, niet happy mee. En daarover sprak hij met TBN Prime Alert. We voeren nu naar het vraaggesprek welke we hadden met waarnemend voorzitter van de WSO, de heer Veldbloem. Raj Mahango legde de volgende beelden vast. Als waarnemend voorzitter van de Wanica Sportorganisatie hebben we zo'n beetje in bestuurlijk verband het licht laten schijnen over het schrijven dat de directeur heeft laten plaatsen in een van onze dagbladen Suriname Herald. En we hebben ons vreselijk gestoord aan de beschuldigingen die gedaan zijn aan het adres van de Wanica Sportorganisatie. Vandaar dit moment dat we hebben gekozen van hij heeft dat in de media gedaan, dus dan gaan we weer antwoord moeten geven in de media. Want we hadden net een brief geschreven voor de directeur. Als zaken onduidelijk zijn, want zoals hij had gevraagd dat we moesten schrijven. En we hebben hem weer aangegeven dat als de zaken onduidelijk zijn, dat we weer wensen ontvangen te worden door hem. Om dan daarover te discussiëren. Maar wat wij hebben gezien, hij heeft zaken gedaan in de media door ons te beschuldigen van mogelijk corruptie en nepotisme bij de Wanica Sportorganisatie. En waar zou dat hebben plaatsgehad? Hoe zou dat hebben plaatsgehad? Dus dat, net wat ik zei, hebben we gelezen via Suriname Herald dat hij het interview heeft afgestaan aan een van de journalisten van Suriname Herald. Niet dat hij heeft aangegeven hoe en waar hij dat geconstateerd heeft. Dus dat moeten we ook van hem vernemen, want ik neem aan als fatsoenlijk directeur zou je dan behoorlijk terug moeten koppelen met die organisatie. Als je zaken geconstateerd hebt, zoals je de dag bent geweest om te praten over het sportcomplex. Je hebt gehoord van een familieruzie die gekoppeld werd aan het sportcomplex, wat helemaal niet waar is. Dus ik neem aan van dat hij terug zou koppelen nadat hij zijn onderzoek had gedaan. En hij geeft ook aan in zijn schrijven dat hij zijn onderzoek nog niet helemaal afgerond is. En hij begint dan adviezen te geven aan de minister. Hoe betrouwbaar kom je dan over als directeur? Ik weet dat hij kundig is op het zwemgebied, maar ik weet niet, in het verenigingsleven wat WSO betreft, we gaan WSO aanhalen als hij op dat gebied kundig genoeg is. Want we hebben een overeenkomst getekend met Sportzaken in 2017, die vervalt in 2027. Hij kan niet praten over een recent overeenkomst. Het is een overeenkomst dat al jaren dateert. Dus misschien zou je daaraan misschien iets willen koppelen om zodoende de poten aan de stoel van WSO te zagen. Maar ik denk niet dat dat zal lukken in de komende periode. Omdat we weten dat we goed werk hebben verzet op Hannaslust. Als we bekijken het terrein hoe het uitzag in de jaren 90 en nu zitten we in 2021. Dus dat het veld er heel prachtig uitziet. We mogen niet klagen, het veld ziet er heel prachtig uit. Veel wat organisaties die zijn heel jaloers op dit terrein en dat weet ook dat mensen nu op dit moment zitten te popelen om dit terrein dan over te nemen. Maar WSO doet op dit moment heel goed werk. Dus ik denk dat de directeur kan twijfelen aan het werk dat wij hier doen. Begrijpt u? Ja. Maar heer Veldbloem, u als waarnemend voorzitter, zou er daadwerkelijk sprake zijn van nepotisme en corruptie binnen WSO? Kijk, WSO is een rechtspersoon bezittende organisatie. Het vormen van een bestuur is geheel en al we zullen zeggen, het ligt gewoon aan de leden van de bond die een bestuur benoemen of kiezen tijdens de verkiezing, wanneer de bond verkiezingen heeft, dat de leden daarvoor zorgen. En zij brengen hun stem uit op die leden die zij willen hebben dat hun zaken moet behartigen bij de Wanica Sportorganisatie. Dus de directeur kan niet praten over nepotisme. Begrijp je? We zijn niet gewoon over straat gaan en mensen gaan halen. We hebben dan netjes op 9 november nog 2020 het bestuur wederom voorgesteld aan de leden. Die tot in april
2021 hun zaken zal behartigen vanwege het feit dat de voorzitter vanwege ziekte zijn werk niet optimaal kan verrichten, heeft hij gevraagd dat het bestuur even de zaak afhandelt tot april 2021. Dan zullen de leden bepalen wanneer en op welke dag die verkiezing gehouden zal worden. Dus bij de WSO kan men eens praten over nepotisme nog. En als je praat over dat van corruptie, bij de WSO is moeilijk om corruptieverhandelingen te plegen. Kijk, we krijgen ondersteuning van bevriende organisaties en ze willen allemaal zien waar het geld naartoe gaat. Als het geld goed besteed wordt, we moeten allemaal zaken netjes terugrapporteren aan hen wat we met het geld gedaan hebben. Zoals dat een behoorlijke organisatie beaamt. Dus bij de WSO kan men niet meer praten over corruptie en kom nog bij kijken. De directeur is nauwelijks 3 maanden aangetreden. Hij zou eigenlijk weinig kunnen praten over dat, of helemaal niet kunnen praten over dat er geld is gegeven aan de Wanica sportorganisatie. Omdat hij vanaf vorig jaar, kijk straks is het als we kijken naar volgende week, is het een jaar al dat WSO geen activiteit heeft ontplooid om gelden te vergaren of dat we bij zijn gaan aankloppen bij organisaties om ons te ondersteunen. Of dat helemaal niet georganiseerd kan worden. Er mag niet gesport worden. Dus als de directeur praat over corruptie en nepotisme, dan zeg ik dat hij dat soort zaken dichtbij in zijn omgeving zou moeten zoeken. Want dat viert hoogtij binnen hun organisaties. Dus hij moet gewoon niet pikken uit de lucht en zeggen van bij de WSO heeft hij dat geconstateerd. Laat hij met documenten komen. Dan zullen we zien als al die zaken van hem op waarheid berust. Hij heeft ook gesproken over een buurtonderzoek dat niet geleden al is afgerond. Kijk, ik heb een deel al van het buurtonderzoek van hem gezien. Die verricht is door de mensen van de bestuursdienst. En ik mag u zeggen, de mensen van Hannas Lus, die hebben geheel en al hun ondersteuning gegeven aan de organisatie, Wanica Sportorganisatie, om dit terrein verder te beheren, omdat ze wisten hoe dit terrein er vroeger uitzag. En dat er nu beleid is gekomen op dit terrein. Het zal misschien pijn doen bij sommige mensen, begrijp je, maar wij zorgen ervoor dat we met ieder willen samenwerken. Wie dan ook, jong of oud, we willen met ieder samenwerken. Iedereen's adviezen nemen we mee om dit terrein te behouden tot in lengte van dagen. Dus, maar wat is de vraag die gesteld wordt aan buurtbewoners bij het onderzoek die ingesteld is geworden door de directeur? Wat wordt aan de buren gevraagd, aan de bewoners gevraagd van Hannas Lus? Zoals was verschenen in Suriname Herald, dat de kinderen van de buurt werden onthouden om te komen sporten op het terrein. Dus dat was een van de vragen die aan de mensen gesteld werd. Als zij de toegang tot het terrein worden geweigerd. En is dat zo? Dat is helemaal niet zo. Ik ben zelf naar binnen gekomen. Toch. Ik heb zelf gezien van dat de poorten wagenwijd openstaan. Ook bij het vorige bezoek heeft u dat ook gezien dat de poorten wagenwijd open. Maar vanwege COVID moesten wij als WSO dit alles in goede banen leiden en er ook voor zorgen dat we de protocollen en de maatregelen stip opvolgden. Dus vandaar dat we in die periode van COVID, kijk straks wordt er weer gevoetbald. Kijk, die bal is al op het veld, dus straks komen de jongens weer aan het trekken door het sport. Het veld is helaas intussen al heel netjes gemaaid. Dus men mag weer optimaal sporten. Is dat de enige vraag die gesteld werd aan de bewoners? Ook werd gevraagd hoe de samenwerking is met de familie Veldbloem, die het terrein beheert. Dus men is niet komen praten over, zoals men het zei, van de jongeren worden belet. Maar men is ook onderzoek komen doen tegen de familie Veldbloem, hoe zij zich gedragen op het project. Dat was ook een van de vragen die gesteld werd. Ja, en als zij niet mogen deelnemen aan competities of zeker dingen die georganiseerd worden op het terrein, ze ook in de gelegenheid worden gesteld. Ja. En dat soort dingen zijn helemaal niet ter sprake hier bij de Wanica Sport. Iedere buurtbewoner heeft het recht iets te organiseren. Het zijn feestjes, huwelijk, rouwdiensten. Niemand wordt geweigerd. Wij verlenen zelf onze medewerking en ondersteuning waar nodig. Dus als één buurtbewoner dat bevestigt dat ze worden geweigerd, dan zou ik dat echt als een leugen beschouwen. Maar heeft de directeur reeds een besluit genomen ten aanzien van de WSO? Als ik zijn reactie heb mogen lezen op Suriname Herald, heeft hij aangegeven dat hij al zijn juridisch team advies heeft uitgebracht aan hem, die hij zal doorgeleiden naar de minister van ROS om maatregelen te treffen tegen de Wanica Sportorganisatie.
ik kan u meegeven dat wij ook van onze zijde, WSO heeft ook zijn juristen die alles heeft bekeken. Ook onze overeenkomst hebben we ook daar gedeponeerd bij onze juristen. En zij hebben ook jullie daarover doen schijnen en hebben ook geadviseerd wat er hierna zal volgen. Dat wij hard terug zullen slaan. Mocht het zover komen dat er zonder ongegronde reden korte metten wordt gemaakt met de Wanica Sportorganisatie. Omdat wij ervoor hebben gezorgd. En er zijn ook artikelen aangehaald in onze overeenkomst dat wij eigenlijk, wanneer je ons zou weghalen van hier, dat je ons dan, we zouden het terrein dan in de staat moeten overdragen waarin wij het hadden overgenomen van de overheid. Dit betekent dat we ook met onze licht kunnen weggaan, want we gaan het ergens anders opzetten op een terrein waar wij dan onze competitie afwerken. En begrijp, er zijn een aantal dingen opgezet. Natuurlijk zijn we niet zo onsportief, maar we willen samenwerken met ieder. Kijk, nu hebben we een telefoontje gehad van de sportleiders van sportzaken. Die hebben gevraagd om een samenwerking aan te gaan met de Wanica Sportorganisatie. Het moet niet zijn een baas en knecht. Dan gaan we wel samenwerken. Want je kan niet een beheerder kunnen zetten op een beheerder. Ja, toch. Dus vandaar dat we hebben gezegd, we wachten rustig af wat de samenwerking inhoudt. Ze zeggen, komende week zijn ze hier op bezoek. Dan zullen we kijken hoe we dat zullen uitbouwen. Ja, zo, we kijken rechts uit naar die sportleiders die op bezoek willen komen. Ja. Kijk, in de omgeving heb je ook andere sportaccommodaties die eerder aangepakt moeten worden. Kijk, hier op het terrein van het voetbalveld heb je geen werk meer als jij komt als directeur. Er zijn andere sportaccommodaties op het terrein, op het project, die dringend aan renovatie toe zijn. Maar waarom gaat hij niet daar? Ja, zoals ik u daarnet zei. Kijk, dit is al jaren zo bebost. Kijk, de iets wat jongeren zouden dit nuttig kunnen gebruiken in de middaguren. Maar je ziet zelf hoe hoog het gras is. Dus als de directeur zijn zinnen zet op het sporten in Hannasluse omgeving, dan zou je dit als eerst moeten aanpakken voor de jongeren. Begrijp je? Kijk, alles is al overgelaten aan, ik kan zeggen, hoe zou ik dat moeten noemen? Dat je dat helemaal niet meer kan gebruiken. Dus je zou eigenlijk hier zo eerst moeten investeren in de iets wat jongeren. Want kijk, daar heb je niet zo vaak dat misschien de onder 6. En ik zie dat er ook een voetbalveld hier was? Ja, er was ook een voetbalveld hier. Okay. Dus, helemaal onder hoogwiet. Onder hoogwiet. Dus hier zou de directeur eigenlijk zijn aandacht meer moeten besteden om dat weer op poten te krijgen, zodat de jongeren, de wat jongeren kunnen sporten. Want nu hebben zij ook geen plek om te sporten, los van het voetbalveld. Want ik denk dat de ouders een kind van 6 jaar helemaal naar voren gaan brengen om te sporten, terwijl ze hier in het midden een speeltuin hebben. Daar ga je wie ging hierover? Het ministerie van Sport en Jeugdzaken. Oh, niet dat er een beheerder of zo hier was? Nee, er is geen beheerder voor dit terrein. Dus het valt nog steeds onder het ministerie van Sport en Jeugdzaken. Dus de buurt moet in feite hierop letten? Niet de buurt zou gebruik van kunnen maken. En Sport en Jeugdzaken zou dit dan eigenlijk moeten onderhouden door middel van een beheerder hier te plaatsen of wat dan ook. Begrijp je? Zodat er frequent gebruik van gemaakt kan worden. Maar dat doen ze niet. Ze zitten te fitten op een voetbalveld en te koppelen een familieruzie en een sportorganisatie die helemaal niks te maken heeft met de ontwikkeling van sport in Hannaslus. Begrijp je? Want WSO die doet voldoende voor de buurt. We mogen zelf prijzen dat WSO er is. Omdat als je naar bepaalde organisaties gaat, behalve de WSO, dan heb je dit niet. Dat WSO, dat een organisatie inkomt voor buurtbewoners. Heel wat van de bewoners ook verdienen ook een brood bij de WSO. Begrijp je? Het zij van maaien, het zij van schoonmaken van het terrein, herstellen van dus diverse werkzaamheden op het terrein. Ze verdienen ook een brood daar bij de WSO, het beheer hiervoor voor het sportcomplex van Hannaslus. Dus de directeur kan nu niet komen praten over het voetbalveld van Hannaslus, dat er daar zo onregelmatigheden zijn ontdekt. Want we hebben jaren zonder de overheid zelf zaken daar zo ontplooid en ontwikkeld. Dat het er mooi nu uitziet is dankzij de WSO en niet dankzij de overheid. En het staat ook duidelijk vermeld in ons overeenkomst hoor, dat de WSO ervoor moet zorgen dragen dat het terrein er ooglijk uitziet. Is een van de zaken die is opgenomen in ons contract
En dat de scholen in de omgeving gebruik van kunnen maken. En dat doen we dagelijks. Tot vanmorgen nog waren er schoolkinderen bezig op het terrein. We hebben een goede samenwerking met de scholen. Ze hebben zelfs een sleutel, ze hoeven het speciaal voor ze open te gooien. Ze doen het zelf. Dus de WSO doet goede zaken op het terrein. Dus als de directeur niet praat over dat hij een stichting in het leven zal roepen die het beheer zal hebben over het terrein, dan is het hek van het dam. Want dan weten we wat er zal gebeuren met zo'n sportcomplex. We weten het al in de diverse buurten. We hebben het gemerkt. Kijk naar Wiekontering. Kijk naar Blauwgrond. Ik moet Blauwgrond als voorbeeld nemen, omdat er ook daar veel jongeren zijn die rondlopen in de buurt en geen plaats hebben om te sporten. Dus dat zou je die plaatsen eerst moeten aanpakken, alvorens naar een organisatie, een sportterrein te gaan waar goed leven daar is.